Het gaat niet om de centen, maar meer van beloof van oormeesters die spullen. Deze beide planken wie eruit halen en het jildkistje wie fjord. En deze hamer lie er nog en er lijkt nog wat centen bij. Deze doeken hien ze mij nam om zeg maar aan te schermen. En toen ben ze hier naar de auto te rennen en ben ze fjord rijden. De hoest net oor zijn spul te komen, toch? Dus ja, daar ben we net heel blij mee. Het is net heel leuk, want het is al de tweede keer. Want de eerste is er ook nog een keer staan. En ga je hem die ooit terugkrijgen? Nee. Naar aanleiding van mijn bericht kwamen er een hele soort reacties op. Zowel privé, via Facebook gaan ze me bellen en via WhatsApp. Dat ging ook de hele jaren juist jaren trouw. En ik voor de maand tot nou eigenlijk. Ken het ik wijzen dat dit de mensen binnen die dit kistje stellen hadden. Dus ik dat inzoomen. Ja, ik zei, dit ben ze inderdaad. Want het is net het kistje, maar ze hier in de plank en plus kistje alles als ze mij nam. Ja, deze persoon die is hier langs gereden, mijn dashcam, had hij die mensen volop in beeld. Dus dat kon nooit mooier. Dat is echt heel toevallig. Het is hun spaarpotje om samen te zezen. En het feit dat die spullen stellen worden, gewoon op kleerjachten daar, je bent zoveel geturen. Die heeft natuurlijk net zo. Het gaat niet om de centen, maar meer van beloof van oormeesters die spullen.